Friesland Campina compenseert de boeren die het molken in de litten moesten door de IJssel van 14 dagen lien. Het gaat om een bedrag van 1,6 miljoen euro. De boeren zijn tevreden met de compensatieregeling. Verder zullen ze gemeenten vragen tenai meer te struien op de Lietse diekjes richting de borkerijen. Er zijn plannen voor aanpassings van de dik tussen Tsiense Boeren en Snits om de dik veiliger te maken. Bewoners hebben het plan op het provinciehuis in Tjenne. Het is een onveilig stuk dik dat de omwonenden al jaren ook klaaien. De failliete squonzaak Scapino liet het redden. Squonketen Zinks neemt Scapino oer en verwacht dat de meeste winkels open blijven kennen. In Friesland zijn 18 vestigings van Scapino. Hokkerwinkels dichtmatten wordt letter bekendmaken. De film Snake Week ging juster in première in 3 bioscoopzalen in Snits. Het wie drok ek voor de bioscoop dat de haatrolspelers aankwamen. De meningen over de film en hoe het Snits en de Snitswieken in beeld gebracht waren, werden verdeeld. Burgemeester Apotheker zet het als een goeie Snitspromotie. Het kleert het joen op, maar er is een kans op mist, mogelijk een sneeuwbui. Min 4 rond min 6 graden, kans op gladens. Morgen een winterdag maar zinneschien. Het blijft droog en het is om het vriespunt heen.